Gewest-Friesland. Dat programma dat liet reportages zien, zat die Westhaar in het programma van Gewest, dat Gewest bij de NOS en TS zelfs nog. In het verliezen. En daardoor ging de mannen met Johan van der Zee, want die had de meeste van die programma's maken, dus die kan ik nou het meest toe vertellen. Nu is dit weekend op Skilge nog steeds aan Oeral. Maar wij gaan op Oeral, nee, net naar Oeral, wij gaan naar Skilge in 1968. Ja. Nu moet ik eerst eerlijk vertellen. Je maakt een reportage van 22 minuten op de Skelle. Ja. Op Skilge? Op Skilge, ja. Mij zie je die nou omdat je graag naar Skilge willen, of omdat het nodig is? Dat gaat wel een rol spelen, maar net bij deze. Dit was uitgestuurd op het dag dat de Apollo op een mannen landde. Wij maken in die periode over het algemeen nog zwart-wit reportages, was wat in kleur dienen. Maar er waren niet zijn van gewest tot gewest, maar in diezelfde jong in kleur uitsturen. En het met een programma van 22 minuten worden. En ik had hier echt een opdracht gekregen van mijn baas, die zei van, ik wil van jou een programma van meer dan 20 minuten over de Schelling. En dat zei er ongeveer 2 weken van tevoren. En toen ben ik dus dagelijks naar Skilge reizen. En ik kon eigenlijk maar één ding van, begin op een bosplaat en eindigen in West. Ja. En het idee wie je beginnen met het opkomen van de zinnen op een bosplaat, maar we verstipten dus dat internet. En dus toen ben we wel op een bosplaat begonnen. Ik doe zo'n Inder en Wijn. En uiteindelijk net helemaal maar de Brandaris, maar wel aan de westen van het eiland eindigen. Nou, dat hebben we. Ik kreeg de 2 camerameesters op een bepaald moment. Er werd ook nog sprake van kleurspecialisten. Net iedere cameraman mocht nog op kleur draaien. Dus 2 camerameesters kwamen. En daar hebben we behoorlijk hard werken. En toen moesten we dat echt nog in een hele korte tijd monteren met 2 montagekamers. En zo is dat programma tot stand gekomen. Oh. En dat is dus uitgestuurd op dezelfde jongens als dat de Apollo op een mannen landde. Dus dat Armstrong daar een voet op de mannen zet. Dan hier als je van gewest tot gewest een kind en hier dus kind. 16 juli 1968. De Bosplaat, het oostelijk deel van het eiland Terschelling, is een onbewoond stuk natuurgebied. 4400 hectare groot, dat is bijna de helft van het eiland. De toerist kan een huifkartocht over de Bosplaat maken, terwijl dit unieke gebied sinds gisteren ook buiten de Stuifdijk voor het publiek geopend is. De broedtijd is namelijk voorbij. Hier mensen van Staatsbosbeheer, die de Bosplaat dag en nacht bewaken, met het laatste jong uit het nest van de blauwe kiekendief. Ze worden angstig gadegeslagen door de moeder. De gids op de huifkar kan zijn klanten wijzen op een rijke plantenbegroeiing, aangepast aan de bodem, van zout naar zoet. Dit slenkerlandschap kent geen bos, zoals de naam Bosplaat zou doen vermoeden. Wel veel en soms zeldzame vogels, zoals de eidereend en de lepelaar. Bushaltes zijn er niet veel op de Schelling. De bussen van de firma Cupido stoppen overal waar ze aangehouden worden. De prachtige, pas gerestaureerde Nederlands hervormde kerk van het dorp Hoorn. Terschelling heeft veel en mooi bos, in eigendom van Staatsbosbeheer, dat met de Bosplaat erbij 2/3 deel van het eiland bezit. Door de bossen, via de schelpenpaden door de duinen en langs het strand worden wekelijks wandeltochten georganiseerd. Toen wij deze opnames maakten, deden er ruim 1200 mensen aan de wandeltocht mee.
wandeltochten en allerlei andere activiteiten om de toeristen op het eiland bezig te houden, zijn niet zo hard nodig als het prachtig strandweer is. Want voor het strand zijn de meeste mensen naar Terschelling gekomen. De mensen die in de ruim 500 zomerverblijven hun vakantie doorbrengen. De kampeerders die op 35 terreinen terecht kunnen. De hotelgasten, de pensiongasten en de bewoners van gemeubileerde kamers. Het liefst zijn ze allemaal aan zee, op het strand of in de duinen. En daar is ruimte voor op Terschelling, al zijn ze in het seizoen met 25.000. De zomerhuisjes. De meeste liggen in de duinen, vlakbij zee. Midstad aan Zee is een heel dorp van zomerhuisjes. Ze staan kriskras door elkaar. De prijzen voor de huisjes variëren van 150 tot 300 gulden per week. Zelfs deze bunkers worden als zomerverblijf verhuurd. Een van de 35 campings is het terrein Nieuw Formerum van Staatsbosbeheer. Het is de grootste camping van Terschelling, met ruimte voor 1100 mensen. Om de mensen, zowel bij goed als bij slecht weer bezig te houden, worden allerlei spelletjes georganiseerd. Zo zagen we op het kampeerterrein Nieuw Formerum onder andere dit kuipje steken. Hoe groot de behoefte aan ontspanningsmogelijkheden is, bewijst ET10 in Midsland. Zondags worden hier gereformeerde kerkdiensten gehouden. Maar door de week staat het gebouw met speelruimtes binnen en buiten open voor iedereen. Met slecht weer is zelfs het ruime ET10-gebouw te klein. Er zullen daarom nog meer dergelijke centra op Terschelling moeten komen. Het is vooral tegen de tijd dat de boten komen en gaan druk op de verkeersweg die over het eiland Terschelling loopt. Het is er dan zelfs gevaarlijk. Op topdagen in het seizoen, bijvoorbeeld de eerste zaterdag van de bouwvakvakantie, worden alle schepen van de Terschellinger Stoomvaartmaatschappij van de rederij Doekse ingeschakeld. Dat zijn er 6. Schepen die 3 keer heen en terug varen tussen Harlingen en Terschelling en Harlingen en Vlieland. Terwijl dan ook de sleepboot Holland van de rederij wordt ingezet. Totaal kunnen er dan per overtocht 4500 mensen van en naar Terschelling worden vervoerd. Meneer Doekse, heeft u het gevoel dat u door uw capaciteit aan schepen kunt bepalen hoeveel mensen er op het eiland komen? Nee, meneer Van der Zee. Ik heb het gevoel dat we hebben een overcapaciteit aan schepen. Wij kunnen de vraag goed aan. Ja. Dus het is nog altijd zo dat de mensen die willen komen, die kunnen komen naar het eiland? Alleen er zijn natuurlijk topdagen bij, dan zijn we vol. Ja. Maar dat gebeurt 1 of 2 keer in het seizoen. Auto's, die moet u wel afzeggen? Auto's worden geboekt. Wij boeken niet meer dan 40 auto's per keer. Dus dat is in 3 keer 120 auto's per dag. Ja. En zou u meer kunnen vervoeren? Wij kunnen wel meer vervoeren,
Maar dan zou het op het eiland te druk worden. Dan zou het niet prettig meer zijn. En zegt u dat zelf of wordt dit bepaald in overleg met het gemeentebestuur? Ja, wij houden contacten met het gemeentebestuur. En ik voel het zelf ook zo. Ja. Zou u een hoeverkracht willen inzetten? Daarover is zoveel geschreven en gesproken. Ik zou zeggen, laten we ons daar niet over uitweiden. Toch start een andere maatschappij op 2 augustus aanstaande een proef met een soort hoeverkraft. Er zullen voorlopig 8 afvaarten per dag gemaakt worden vanaf Harlingen en Den Helder naar Terschelling. De reis met de boot duurt nu bijna 2 uur. Met de hoeverkraft zullen zo'n 80 passagiers in een half uur overgebracht kunnen worden. Burgemeester Hoogland, is de gemeente Terschelling in staat om de voorzieningen te treffen die nodig zijn voor 25.000 mensen die hier zo in de zomer komen vakantie houden? Nauwelijks, meneer Van der Zee. Aan de ene kant zijn we natuurlijk duidelijk gelukkig dat hier 25.000 mensen komen. Maar aan de andere kant zult u zich kunnen voorstellen dat waar de gemeentelijke uitkeringen gebaseerd worden op de bevolking, en de bevolking is hier 4250 inwoners, zult u zich kunnen voorstellen dat de voorzieningen moeilijk haalbaar zijn. Althans, die voorzieningen die wij zo graag zouden zien en die voorzieningen die wij graag zouden zien, zijn uitermate kostbaar. En welke zijn dat? Dat zijn er natuurlijk vele, meneer Van der Zee. Maar wanneer ik aan een simpele feit denk van bijvoorbeeld een mooi zwembad met verwarming, dan zou ik in de dagen dat Terschelling niet onder de zon ligt, en ook die dagen kennen wij, zou ik toch ook de bezoekers een betere recreatie kunnen bieden. Bovendien zouden we graag nog wat verdere aanvullende voorzieningen zien op het gebied van de gebouwen. Wij hebben weliswaar veel horecabedrijven, maar wanneer er dagen eens wat minder zijn, zouden we ook graag gebouwen zien die wat meer verstrooiing zouden bieden. Ja. Er zijn hier 2 dokters. Die hebben dan in de zomer allebei een assistent, 4 dokters, maar er zijn dan toch eens 29.000 mensen. Kan dat? Dat kan alleen maar doordat we, gelukkig hier mag ik wel zeggen, aan de ene kant hebben we natuurlijk nadeel van de luchtmacht, schietgebied, maar aan de andere kant hebben we een groot voordeel dat hier daardoor permanent, we horen ze op het ogenblik, dat daardoor permanent een helikopter hier is gestationeerd die in de noodgevallen inderdaad veel van de patiënten onmiddellijk naar de vaste wal kan brengen. Ja. Maar wordt er ook gedacht aan een ziekenhuis? Of, Duidelijk. De besprekingen zijn al gaande. We hebben hier dus een vrij groot huis van ouden vandaag, een avondrood. Maar daar denken wij aan om daar een verpleeghuis aan te verbinden. En u zou zich ook kunnen voorstellen, en dit leeft ook bij de plaatselijke doktoren, dat daar naast dat verpleeghuis dus ook een soort van kliniek zou zijn, een opvangkliniek die zwaar gewonden een tijdje zou kunnen opvangen voordat ze naar de wal vervoerd worden. Die eventueel nog, ik denk nog wat verder, röntgenopname zouden kunnen doen. Kortom, een kleine afspiegeling van een ziekenhuisje zou zijn. Ja. U krijgt hier in de zomer ook een heleboel auto's. En Terschelling blijft zo groot als het is. Hoe komt dat in die toekomst met die auto's? Dat is een moeilijk vraagstuk. Wij zitten natuurlijk niet zo gemakkelijk als eilanden als Vlieland en Schiermonnikoog, die betrekkelijk klein zijn. Wij hebben hier altijd nog van west naar de oost een wegverbinding lopen van 16 kilometer. En we kunnen dus natuurlijk er niet van uitgaan dat alle autoverkeer verboden wordt. Wel leeft bij het gemeentebestuur de gedachte om in de dorpen het autoverkeer in de toekomst tot een minimum te gaan beperken. En automatisch komen daar natuurlijk weer vraagstukken om de hoek. Men zal dan die auto's moeten opvangen, men zal dan dus parkeerterreinen moeten maken, men zal dan dus rondwegen rond de dorpen moeten maken. Maar wij geloven als gemeentebestuur dat dat toch een noodzakelijk iets zal zijn, omdat zoals het thans gaat het autoverkeer vooral in de dorpen een te zware belasting gaat vormen. Ook voor de bevolking. Het is duidelijk, burgemeester, dat u meer wilt, maar dat u geen geld heeft. Hoe wilt u dat geld krijgen? Er zijn natuurlijk vele manieren, meneer Van der Zee, maar er leeft bij de gedachte
bij de Noordzee kustgemeenten en ook bij de Waddeneilanden duidelijk een gedachte om toch op een of andere manier hier ook in Nederland een soort van koertax te heffen. Koertax, het is wat een geladen woord. Wij zien dat meer als een recreatiebijdrage waar we duidelijk voor de bezoeker meer kunnen bieden. De bezoeker die draagt dus duidelijk bij aan hetgene hij straks gaat vinden in zijn uitverkoren vakantiegebied. Een koertax, een belasting die de badgast moet betalen als hij op het eiland komt, blijft onsympathiek. Maar er moet iets gebeuren. Laat de Rijk en provincie zich dat wel realiseren en bijdragen aan toeristengemeenten niet langer baseren op het inwonersaantal. Het dorp Westerschelling kent naast aan de toerist aangepaste winkelstraten ook straatjes waar de huizen nog herinneren aan de tijd dat er voornamelijk zeelui op het eiland woonden. De naam van deze straat zegt genoeg, Commandeurstraat. De sterke band met de zeevaart was bijna 100 jaar geleden de reden dat er een zeevaartschool op het eiland kwam. Eerst alleen bedoeld voor eilanders, nu komt nog 20% van de leerlingen van Terschelling. Ze worden in het nieuwe gebouw van de Willem Barents Zeevaartschool opgeleid voor alle stuurmansrangen, terwijl er ook een opleiding is voor de laagste machinistenrang. Het is avond op Terschelling. Wat kunnen de gasten doen? De jongeren kunnen dansen, zijn daar ook voornamelijk voor naar het eiland gekomen. Er zijn bars. Er wordt door ET10 of door VVV nog het een en ander georganiseerd voor de avonturen. Op de campings houdt men kampvuur. De voorzitter van de Terschellinger Horecavereniging. Meneer de Jong, is Terschelling zo langzamerhand niet te duur geworden voor de toeristen? Nou, nee, dat wil ik niet zeggen, meneer Van der Zee. Dat wil ik absoluut niet zeggen. Als ik vergelijkingen trek met het vasteland en met andere toeristencentra en watersportcentra enzovoort, dan komen wij heel gunstig voor de dag. Is het niet zo dat het vervoer per boot van alle goederen die hier moeten komen, dat die de prijs iets omhoog brengen? Nee. Wij kopen voor dezelfde prijzen die de firma's ons ook geven. En bepaalde bedragen, je hebt minimumbedragen. Maar wij krijgen ook alles franco huis. Net zo goed als iemand op het platteland aan het vasteland. De 80% van de mensen hier op de Schelling bestaat van het toerisme. Ja. Is het nu zo dat deze mensen ook belang hebben bij het wel en wee van die toeristen, of alleen maar aan die toeristen willen verdienen? Nou, ja, dat moet verdiend worden natuurlijk. Maar we hebben het nu over de horecasector natuurlijk. Ja. Als ik u dan vertel, de aanmerkelijke verbeteringen die hier in de horecabedrijven geweest zijn in de afgelopen 10 jaar en die nu nog bezig zijn. U hebt het hier gezien op het eiland. Ik kan haast wel zeggen, elk horecabedrijf is hier een etiket voor de horeca. Qua inrichting, qua accommodatie. Rommel is er niet.
Het zijn allemaal goed geoutileerde bedrijven en zien er allemaal leuk uit. De Schelling is wel met zijn tijd meegegaan en dat heeft zich ook in een heel klein tijdsperk af moeten spelen, 10 jaar. En heeft u er belang bij dat die mensen die hier naar de Schelling komen naast het horecabedrijf ook het een en ander vinden waarvan ze zeggen, nou we komen graag naar de Schelling? Ja, daar hebben wij zeer zeker belang bij. Want ik verkoop een glaasje bier en ik verkoop een maaltijd en een dinertje. Maar wij verkopen ook gezelligheid en sfeer. Dat is daarbij inbegrepen. En dat is op het hele eiland zo. U ziet het hier aan de wegen. Enzovoort. En waar wij dan wel eens tegen vallen dat er van bepaalde zijden tegen geageerd wordt van alweer een stukje duinweg voor schelpenpaden en alweer zoveel auto's op het eiland. Wij hebben maar 13 kilometer verharde weg. Buiten die 13 kilometer verharde weg, daar ligt zoveel natuurgebied, daar zal u nooit een auto tegenkomen. Ik bedoel, maar iedereen kan hier wel aan zijn trekken komen. De directeur van het VVV verklaart, wij moeten geen dagje mensen hebben. Nee. Ja, waarom niet? Wij hebben hier toch een mooi recreatiegebied. Ja, maar zou het karakter van het recreatiegebied dan net niet bedorven worden? Ik dacht dat niet. Nee? Nee. De Schelling is groot genoeg. Dat dacht ik wel. En ik zie dat ook hierin dat die hoevenkracht hier duizenden mensen per dag zal brengen. Ik ben niet de zakenkundig, maar die hoevenkracht, als daar 40, 45 mensen op kunnen. Nou, en dan laat hij nou eens 2 keer per dag gaan. Ja, maar je kunt wel snel heen en terug natuurlijk. Ja, maar dat brengt die overbelasting niet op. Nee. Dus u bent er niet bang voor als ik kom? Nee hoor, nee. Ik zou het leuk vinden. Het Terschellinger volkslied bij een kampvuur op het kampeerterrein Nieuw-Voormeer. Dat was Kilge in 1968. Als je nou naar Sjoggen, ben je nog net zo vol vroeger. Nee. Het is nog de liek. Ja. Ja, dus overal nou, en er is de EVT, er met wie spreken. Ja. Maar verder is het net vol vroeger. Nee. Het is nog een hele liek. Ja, gelukkig wel. Ja. Dus daarom kwam er zo graag. Ja. Dat de recreatie zo wichtig is in dat pad van Friesland en dat het bleun is. Ja. Ja. En maar de rol van Doeksen en zo komt er naar voren. Ja, die speelt wel een belangrijke rol natuurlijk. Nou, prachtig. Ik mag je even vertellen dat we er na je week net binnen bij dit programma. Sterker, we hadden simmer evenementen binnen te komen. Dus daar hebben we even last van bij dit programma. Maar we zijn er 23 augustus 23 augustus binnen met het programma Gewest Friesland rondom.